Jij staat er ook op. Ziet er goed uit. Zo. Nou, ja, ik vind het ook helemaal geweldig. En ook het opzadelen en lekker poetsen en uit het land halen. Ja, alles. Ja. Maar ik ben al helemaal daar geweest hoor. De benzinepomp, maar de voor nog. Ja. En dan natuurlijk ook. I'm recording. Oh joh, echt? Ja. Zal ik al gaan? Ja, even een klein stukje. Die kant nog op. Zo leuk wel. Maar dan wil ze niet meer. Jawel, nog één keer, Goel. Kom. Even on the movie. Ja, yeah. Goed zo. Zo leuk. Ja, kom maar weer terug. Hè? Kan je een kopje thee drinken zo? Leuk hè? Heel kort. Yay! Doeg! Zo leuk.